Wat vond je ervan? Ja, schitterend. Dit is mooi hoe dat je staat. Mensen zijn op zich net heel tegen bij het podium, maar de eerste wel. Het staat helemaal vol hier op elkaar en het beeld er wel doorheen. Zit ik het even voor dan? Geweldig dus. Ja, ik vond het zo mooi. Wij zitten nog vol energie. Ja, het is zo jammer dat het alweer roer is. Het gaat zo snel. We hebben echt genoten. Het wie te gek, het wie droog. Het waar ziet er redelijk mooi. Ja. Ik ga gewoon 10 kilometer rennen in. Nou, Zo'n ene zand. echt. Ja, maar ik ben wel burg. Ik ben echt burg. Ja, wel. Nou, oké. Maar 3,5 uur, ik had het zo nog een keer kunnen doen hoor. Ja, absoluut. Jawel. Ja, volledig kut natuurlijk hè. Er was niks on. Er was geen sfeer en niks in te krijgen man. Die stugge dokken met ze zitten en net jongen, net donsje. Ja, het wief. Johannes riep maar, man hou op. Johannes, die band, ik heb nooit, ik heb een goede noot jet. Oh man, wat een drama met je weer. Nee, het was fantastisch jongen, hoor op man. Er was erbij. Nee, het was echt, voor de mensen thuis, die mensen die er net weer, je moet er naar iemand die hem gewoon komen. Want het was fantastisch. Ja, en hier wordt fantastisch. En de gearworking met alle oorartiesten. Hij zit zo vaker met meerdere oorartiesten op een podium. Nou, ik heb wel, nou, dan heb ik heermeeldagen in Balzert bijvoorbeeld, of mijn Sneekweek, dan vind ik nog wel eens wat uit. Ah, dit is een keer in Dokkum, nou. Ah, dit is wel een heel groot podium, ja. Dit is nou, een grote catwalk ervoor. Dat is altijd, ja, dat ben van die extra dingetjes erbij, dat is leuk. Ik heb wat mooi ombadje. Ja, het gebeurt wel eens, maar een hele protte hij het net vanzelf. Ik kom uit Dokkum. Ja, ik vind met Johannes jongen vind ik altijd leuk. Hey, Johannes, ik ken het zo goed jongen. Dan is het lachen als je eindelijk een keer als je 12 op het podium staan matte. Ja, en zo'n laatste versje. With a little help from my friends. En iedereen blij dat met. We zien dan mijn 30 man op het podium op een gegeven moment. Ja, daar krijg ik wel piekenvel van, ja. Doe jou een heel soort met het publiek, jou ook een heel soort waarom. Hoe krijg je het enthousiast? Nou, voor mijn gevoel zit het gewoon natuurlijk in onze alliër of zo. Ja. Ik vind het gewoon leuk om meezing te vermijden, meezing mij te krijgen. En daar hoef ik net om na te denken. Ik sta daar en er gebeurt ter plekke gebeuren daar dingen. Ja, dat en is dan wel de gebeurt kick, het. hè? Een soort Ja, dat is magie. Ja. We zitten tegelijk. Het is echt magie. En het is natuurlijk de noemers. Hè. Ik bedoel, ja, het is gewoon een leuk repertoire samensteld. Ja. Weet ik, iedereen wat mij kent, iedereen zich in vrienden kennen. En die moment die pakken kennen. En dat is geweldig. Ja. En het publiek die echt gewoon super. Ja, heerlijk toch. Ja, maar echt Jelle heel ook veel super goed gedaan van Jelle en Johannes. Johannes, en ja, Jelmer ook. Jelmer krijgt heel Dokkum ook plat hè? Absoluut. Dat vind ik heel knap hoor. Die jongens, nog, hè, jongens? Ja. Oh ja. die jongens krijgen... Ons komen in ademnood. Ademnood, absoluut in ademnood. is groot. Hebben we dan nog even, hè? Ja, we gaan gewoon. Ja, nee, dank u wel. Maar hoe Magic Spruts, en je maar ik O'Gene noemen we mooi zang. Dat klonk echt fantastisch. Als we repeteerd hebben, dan hebben we dat steeds maar 90% van de tijd gong daarheen en de rest Ja. dan de bijzaken bijna. Wat ben die dames goed? Jongen, En we proberen jongen. het gewoon heel goed even naar en het is super spannend. Maar volgens mij, ik voelde hem nou, wel. het is wel aardig lukt denk ik. Volgens mij wel ja. Wie wil er voldoende? Jawel. Dus O'Gene wie van je van de media het hoogtepunt. Ja, voor u is wie dat best wel spannendst? het spannendst. En het hoogtepunt ook, want het was spannend of hij goed ging Ken ik gaan. nog echt nog eens een keer. Nou, mag ik ook even? Jij lult de hele dag door. Nee, Hou maar even je snapel. Doe maar gewoon even. Ik roep alleen maar ja. Ja. Maar daar wat hoest is leven. Nou, dat is dat is. Ja. Goed verhaal. Nee, maar echt, we hebben er bikkelhard op geoefend en het was echt spannend. Maar als hij dan zo gaat, we waren tevreden. Ja, ik had een kippenvel moment. En ik hoorde van Iris, die had ook echt een moment dat ze bijna moest. Ja, in de training. brok in de keel. Ja, ja prachtig. Ja, te gek. Heerlijk. Maar ik vond het aan. With a little help vond ik te gek. Ja, magisch. Voor mij echt een magische kippenvelmoment. Maar echt het moment van ontlading. Van jongens, het is clear. Dit is het. En nog even die laatste momenten mooi pikken en ervan genieten. Nou, ik blijf het een enorme eer vinden om zo in Dokkum dit hele evenement zo af te mogen maken. Ik vind het zo gaaf. Krijg je een podium, hè? Krijg je nooit les van een hond, zal dat? Nee, ja, Aafke, nee. Nee, oké. Tak hem hier maar weg. Ja, taak hem hier maar weg. Ja, dat vind ik prima. Ik zit direct, ja.
Voor volgend jaar? Nou, dat lijkt het me wel, toch? Nee, en ik heb geen idee, jongen. Ik weet het niet. Ik hoop dat ik weer meedoen mee. Zeker, als we Dokkum mij zeker meedoen. Ik kan eigenlijk niet missen, hè. Ik moet eigenlijk meedoen. Stem op Jelle. Wij zijn echt vreemd. Oh nee, Wij zijn net vregen, wij weten er helemaal niks van, jongen. Nee, wij winnen al boek. Wij kennen het, helaas. Sorry. Nee. Ja, dus... Oh, Jean. Ja. Wij komen eraan hoor. Ja? Wel dus? Tuurlijk, we binnen bij. tuurlijk. Oh, we binnen weer bij. We zijn er weer bij. We zeggen dat gewoon. Het is prima. Viva Hollandia. Oké, dan horen we op, jij.